allemaal, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar Boeien. Ik ben, zoals je kan zien, al lekker in de kerstsfeer. Het is half december, het mag eindelijk. Ik ben echt een kerstmens. Ik hou van de liedjes, ik hou van de lampjes, ik hou van het eten, ik hou van de sfeer. Maar het meeste hou ik toch nog wel van de gezelligheid. Want kerst is echt een tijd van samenkomen en samen zijn met vrienden, familie en andere mensen die je lief vindt. Maar er zijn dus mensen die zelfs in deze tijd van het jaar niet samen kunnen zijn. Er zijn op de wereld ruim 4 miljoen mensen die elkaar kwijt zijn. Hele gezinnen en families die uit elkaar zijn gescheurd door oorlog of door bijvoorbeeld een natuurramp. Nou, hoe het precies zit, dat weet ik niet helemaal. Maar ik weet wel dat dit de stille ramp is van Serious Request van 3FM. Hoe het precies zit, dat weet ik niet helemaal. Dus ik ga nu in de auto stappen en ik ga op weg naar het hoofdkantoor van het Rode Kruis. Dus ik zie jullie zo. Ik zit hier met Roos de Voogd en jij kan me alles vertellen over de stille ramp van dit jaar. Ja, van het Rode Kruis en Serious Request. Want wat is de stille ramp dit jaar? Ja, dit jaar is de stille ramp door crisis verscheurde families. Die gaan we weer samenbrengen. Er zijn wereldwijd miljoenen mensen zijn elkaar kwijt. Ja. En dat is met name door conflictgebieden waar het plaatsvindt. Of in natuurrampen. Denk aan landen als Nigeria of Congo waar veel oorlog is. Of Nepal waar aardbevingen zijn. Daar moeten gewoon noodgedwongen heel erg veel families elkaar uit het oog verliezen. Ja. En om die weer samen te brengen, dat is voor ons heel erg belangrijk, voor die families heel erg belangrijk. Ja. Waar kerst is een tijd van samen zijn. Dus wij kunnen het ons niet voorstellen dat je niet met je familie bij elkaar bent. Dus zeker in zo'n periode vinden we het heel erg belangrijk om daar aandacht voor te krijgen. Ja. En is het nu een actueel thema? Is het nu juist meer nodig dan in andere jaren eigenlijk? In dit geval is het zo dat er per minuut ongeveer 24 mensen, waarvan de helft kinderen, dus ongeveer 12 kinderen per minuut moeten noodgedwongen hun huis verlaten. Er zijn ongeveer 4 miljoen mensen die elkaar kwijt zijn wereldwijd. Dus dat zijn wel aantallen waarvan je wel eventjes moet gaan nadenken dat wel gewoon echt heel erg veel is. Zeker kinderen hebben vaak geen idee waar ze zijn en die belanden na dagenlange tochten, lopen, vluchten, belanden ze ergens in een kamp. En die onwetendheid is denk ik het ergst. Ja. Dat hebben we denk ik ook allemaal wel eens meegemaakt. Dat je vroeger in de supermarkt je moeder ineens kwijt was. Dat vond ik zo'n eng idee. Ja, dat je daar stond en of misschien als je weet ik veel, naar een festival gaat met je vrienden. Dat je ineens om je heen kijkt en dat je denkt, waar is iedereen? Ja. En dan hebben wij nu gewoon een telefoon waar je mee kan bellen of een appje sturen. En vroeger als kind kon je in de supermarkt heel erg hard roepen. En dan, precies, dat kwam allemaal wel weer tevoorschijn. Maar dat is in dit geval gewoon niet zo. Wat doet het Rode Kruis er dan eigenlijk aan om die mensen weer samen te brengen? In dit geval is het zo dat al voor €3 kan er een Rode Kruisbericht worden opgesteld door een kind die zijn moeder kwijt is of andersom, een moeder die op zoek is naar een kind. Dus dat is al voor €3. Voor €5 kan er al contact worden opgenomen met een dierbare. Dat als er op een gegeven moment een positieve match is. En van beide kanten dat is wel, willen ze ook dat er contact opgenomen wordt. Dan kunnen we door middel van telefoon of Skype, als dat mogelijk is, contact leggen. Ja. En voor ongeveer €300 kan een kind ook daadwerkelijk weer herenigd worden en teruggebracht worden. Maar met echt hele kleine bedragen kunnen we wel vaak weer contact leggen. Want €3, dat kan iedereen bijna wel missen. Ja, €3 of €5, dan kan alweer gebeld worden of een Skype-verbinding worden opgezet. En dat is vaak het eerste wat voor die mensen zo ontzettend belangrijk is. Dat zij weten dat diegene nog in leven is. Ja. Dat is vaak het allereerste waar het om gaat. Ja, als mensen willen helpen, wat kunnen ze dan doen? Je kan een plaatje aanvragen, want daar gaat wel 3FM Serious Request om. Dat we 24 uur per dag, 6 dagen lang radio maken. En alleen maar gebaseerd op nummers die aangevraagd worden door luisteraars. Ja. Er is een hele mooie veiling opgezet op 3fm.nl/veiling.
Dus daar staan ook verschillende items op die zeker tijdens de actieweek wordt die rijkelijk aangevuld. Ja, heel erg leuk. Met heel veel mooie dingen. Maar ik denk dat het voor thuis, voor de mensen heel erg belangrijk is dat ze zelf ook in actie kunnen komen. Het is dus mogelijk om je actie aan te melden en om met je groep vrienden, met je buren in actie te komen. Misschien wel met je sportteam. Ja, er zijn zoveel bakken of dat soort dingen. Ja. Er zijn zoveel verschillende dingen mogelijk. En wat wij altijd heel erg benadrukken is dat iedere euro telt. En kom in actie. Het is ook hartstikke leuk om met elkaar te doen. En we merken het op scholen heel erg. En dat het bij kinderen heel erg leeft. Ja. En het brengt soms ook wel weer groepen samen. Juist weer samen, hè? Samen brengen. De kerst, dat lijkt het allemaal. Dus dat is heel erg belangrijk. En het gaat echt om hele kleine bedragen die al een heel erg groot verschil kunnen maken. Ja. Dus ik hoop dat we een hele mooie editie gaan. Heel erg bedankt voor het kijken weer. Ik ben heel erg blij ook met alle info die Roos mij heeft gegeven. Dus wil jij in actie komen of wil jij doneren? Kijk dan even in een van de linkjes in de beschrijving. Of kom op 17 december naar het Limburgs Museum. En schenk aan dit doel. Daar gaan we er iets mee doen op 17 december. Publieksdag in het Limburgs Museum. Dus jullie zijn van harte welkom. Voor nu heel erg bedankt voor het kijken. Nogmaals, doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan wil ik jullie een enorm fijne kerst wensen. Geniet van het eten, geniet van de liedjes, maar geniet vooral van elkaar. Want er zijn dus mensen die niet samen kunnen zijn tijdens de feestdagen. En als je die kansen wel, dan geniet er extra van dit jaar. Nogmaals, dankjewel voor het kijken en tot de volgende boeien. Doei!